Nou, we zijn helaas alweer bij de laatste wijn aanbeland in de stay-at-home proofbox. Maar ja, dit is ook wel weer een knaller, letterlijk. We gaan eens even kijken. En daarna maak ik bekend wat het is en gelooft of niet. Het is misschien moeilijker dan je denkt bij deze wijn. We gaan allereerst naar de kleur. Licht citroengeel. En dan die neus. Ja, nou, dit is toch wel echt... Ik kan mijn glas hier neerzetten en het is alsof er een boeket bloemen uit mijn glas knalt. Deze wijn heeft een hoge intensiteit in de neus. Er komt zoveel primair fruit mij om de oren gevlogen dat het echt gewoon een hele fruitschaal is. Allereerst heb ik een beetje dat druifachtige. Echt gewoon witte druiven. Dan lychee, rozenblaadjes, mango, ananas, perzik, uiteraard ook citrus. Echt rijk tropisch fruit. Dat kan een aantal dingen betekenen in de wereld van wijn. Er zijn een drietal druiven die het theoretisch gezien zouden kunnen zijn. Maar daar kom ik straks nog even op terug, want we gaan nu eens even dit tropische feestje proeven. Nou, ondanks de neus, en dat is het leuke van dit type wijn, doordat we zoet ruiken en echt zoet, rijk, tropisch, zijn we ook geneigd dat vaak te proeven. Dat heeft ook even met de hersenen te maken, die moeten dat even verwerken. Dus ik zeg altijd, dit is gewoon letterlijk een mindfuck in je glas. Ik ruik zoet, maar ik proef droog. Dus de wijn is sowieso droog, ook geen restzoet, dus echt droog. Medium zuur, medium alcohol. Medium body. We merken natuurlijk dat deze wijn echt gemaakt is op zijn primaire fruit. De alcohol zou meer body kunnen geven, maar die is in dit geval dus ook medium. Dus dat valt allemaal mee. Ik heb medium plus smaakintensiteit, want ja, dit is all over the place. En... ja, ook weer al die smaken, die druif, dat lychee, rozenblaadjes, mango, echt dat tropische. Ik proef het allemaal gewoon helemaal terug. Best wel heftig eigenlijk. En dan wel een medium afdronk, want het blijft wel even hangen, maar daarna ebt hij ook redelijk snel weer weg. Nou, daarmee is het eindoordeel dat dit sowieso een goede wijn is. En ja, het kunnen dus... theoretisch gezien, in de wereld van wijn en vooral WZ3, WZ4, wat je dan moet weten, vaak drie druiven zijn. Het kan Gewürztraminer zijn, het kan Muscat zijn of het kan Torrontés zijn. Een kruising tussen Criolla Chica en Muscat de Alexandrië, typisch Argentijns. Het is Muscat Sec. En we vonden dit juist wel heel erg tof om een keer te laten proeven. Omdat we zien natuurlijk heel vaak Torrontés. Is leuk, maar is het niet altijd. Gewürztraminer kan ook een beetje dat zoetje hebben. Elzas, klassiek. En die heeft echt die rozenblaadjes. En wat we vaak vergeten is gewoon zo'n Muscat te proeven. En zo'n Muscat, die lijkt stiekem ook, dat heb je nu waarschijnlijk kunnen proeven, ook best wel op die andere twee. Dus ze zijn best moeilijk uit elkaar te halen. Nou, Gewürztraminer is voornamelijk echt lychee, rozenblaadjes en echt gewoon primair aanwezig. Muscat heeft ook altijd een beetje dat druifachtige karakter, waardoor je toch nog wel een beetje zou kunnen herleiden, dit is Muscat. Dus ja, we hebben dus die mindfuck in ons glas. Waarom is dan deze wijn goed en niet bijvoorbeeld erg goed? Hij heeft sowieso weer balans tussen zijn fruit, voornamelijk veel tropisch fruit, maar het mist lengte en complexiteit. De afdronk is redelijk snel weg. Complexiteit, het is gewoon heel veel tropisch fruit, het is niet gelaagd, nee, het is gewoon categorie tropisch, bam. Dus hij zou meer kunnen hebben, maar ja, die intensiteit, dat zit sowieso natuurlijk helemaal goed, want het knalt je glas uit. Dus ja, eigenlijk is het toch wel een hele leuke wijn. Muscat Sec uit het zuiden van Frankrijk. Natuurlijk ook wat warmer. Alleen slechts 13% alcohol. En als je kijkt naar het zuiden van Frankrijk, de Pédoc.
Dan zou je natuurlijk weer heel veel alcohol verwachten vanwege de temperaturen. Maar dat hoeft dus niet per definitie voor muscat. Want muscat is ook gewoon een druif die het ontzettend goed doet in warmere klimaten. Dat is waardoor deze druif, voor het maken van de serwijn vaak, ook in heel veel nieuwe wereldlanden staat aangeplant. Omdat hij het goed doet. De druif is ook veelzijdig, want muscat kan zowel gebruikt worden als tafeldruif, als druif om wijn van te maken. En dan denk je, dat is toch gewoon heel normaal? Nou, nee, eigenlijk helemaal niet. Omdat deze druiven dermate lekker zoet zijn, dat wij dat ook allemaal lekker vinden. En die druifjes uit de wijngaard, die hebben vaak ook nog wel zure, bitters. En natuurlijk veel meer bitter, vinden we ook allemaal niet fijn. Dus dat is sowieso nog een leuk feitje over muscat. En dan hoop ik uiteraard dat jullie gewoon heel veel plezier hebben gehad van deze box. Dat je alles beter hebt kunnen duiden. En dat je ook hebt kunnen zien dat het allemaal hele uiteenlopende wijnen zijn. En dat eigenlijk er niets is zo moeilijk als blindproeven. Want ook wij, Nadine en ik, zitten er gewoon nog steeds hartstikke vaak naast. En dat is helemaal niet erg, want drinken is leren. Cheers, jongens.